Zaandam is door zijn snelle verbinding met Amsterdam en de nabijgelegen Zaanse Schans een geliefde plek onder toeristen. Maar aan de rand van de stad, achter hoge hekken en dichte begroeiing, vind je het minder bekende Hembrugterrein. De eeuwenoude wapenmunitiefabriek is in de laatste jaren omgetoverd tot een culturele broedplaats en een aanwinst voor de stad. Met de pont vanaf Amsterdam Centraal begeef je je 25 minuten op deze bijzondere plek. Ik ben Peter de Vries. Ik heb hier 32 jaar bij dit bedrijf gewerkt. Ik ben in 1971 begonnen. Hier is in 1895 op dit terrein allerlei wapens, munitie voor defensie geproduceerd. Tussen de Eerste en Tweede Wereldoorlog hebben 8500 mensen hier gewerkt op het terrein. Om te voldoen aan de vraag naar wapens en munitie. Eigenlijk maakte het bedrijf alles wat Defensie maar wilde. Waar we nu staan, dat is ook weer een bijzondere plek. Dat is zeg maar de enclave noemen ze dat nu, maar het is natuurlijk het militaire gedeelte geworden na de oorlog van het terrein. Hier werd er opgeslagen, die bunkers die je daar ziet, achter die bomen, daar stonden dus de granaten opgeslagen. Oh, daar werden echt de wapens, als ze klaar waren, gewoon op transport gezet eigenlijk. Vooral de munitie. Hier in het bos, hè, dit is eigenlijk een soort eilandje. En daar stonden allemaal wat bunkers en gebouwtjes en daar werd dus de munitie getest. En het bos is dan ook bedoeld om de schokken op te vangen. Oh. Als er een enorme explosie komt, dan zijn die bomen... Die vangen die klap op. Ja. Dat is allemaal uitgedacht. Ja. Ja. En waarom is dit zo'n bijzonder plek eigenlijk voor u? Ik vind het mooi hier ook. Altijd meestal stil, weet je wel. Prachtig om hier te zijn en te wandelen. En wij moesten dus die auto's laden hier ook. Maar kijk daar verderop, in een prachtige militaire kantine. En daar gingen we natuurlijk altijd een kopje koffie drinken. Al mocht het niet. Oh, dat was echt van de leiding. Voor de officieren. Ja, dus dan zaten we daar ook. Gingen we even uitrusten naar het laden van die auto's en dan gingen we weer terug. Als ik zo kijk, het is zo extreem groot. Het lijkt eigenlijk bijna een soort mini-dorp. Dat klopt, het is gewoon een dorp. We waren hier met z'n allen. Dat was het geheim. Niet zozeer voor ons, maar ja, voor de mensen buiten wel. En thuis sprak je er ook niet zo vaak over. Ik ben met mensen in verzorgingshuizen geweest. En die heb ik geïnterviewd. En die zeiden, ja, ik ga niks zeggen, want ik heb een zwijgplicht. En die waren al in de 80. De kunst is natuurlijk ook dit terrein om het toch een beetje spannend te houden. He, toen ik hier ontslagen werd in 2003, alles werd afgevoerd en bij elkaar gezet. Hoe was dat? Dat was echt verschrikkelijk. De tranen vliegen in je ogen. En ik zei tegen de directie, wat doen we nou met historisch materiaal? En toen ben ik gaan verzamelen. Veel oud-werknemers hebben bijgedragen aan het samenbrengen van de spullen en verhalen. Deze verzameling is uiteindelijk uitgegroeid tot een openluchtmuseum op het terrein. Hier nog een leuk detail. Ik heb met een collega, die kwam hier met een kerstboom aan. En ik dacht in 1973 zo'n beetje, die gaan we gewoon planten. Dus nou ja, je ziet het. Die is in, 50 jaar tijd extreem goed. Extreem en prachtig gebleven. Wat is voor u nou het belangrijkste dat blijft bestaan? Ja, het belangrijkste voor mij is het verhaal. Het verhaal van de mensen. He? Niet van de machines, maar van de mensen. Van de gemeenschap die hier leefde met elkaar. Hoe het hier was met zo'n terrein met duizenden voetstappen. Vanaf 1895. He? Je krijgt niet altijd alles wat je wil, maar dit was wel mijn droom. En mijn droom is uitgekomen. Mijn droom was dat het hier op het terrein zou blijven. Het verhaal. Nadat in 2002 de fabriek werd gesloten, heeft het terrein in 2014 een nieuwe functie gekregen. Er is ruimte gekomen voor creatieve ondernemers en het terrein heeft inmiddels verschillende horecagelegenheden, exposities en galerijen. Een van de meest opvallende is de fotoreportage van Ruben Timman, hier in het Museum der Mensheid.
Dit is echt heel indrukwekkend zo. Het Museum der Mensheid is eigenlijk in 2001 al ontstaan. Ik had een droom, letterlijk een droom. In mijn droom bezocht ik het Museum der Mensheid en kreeg een rondleiding van Kofi Annan. En dat was een donker gebouw, vervallen, gebroken glas, overal puin. Dus die droom heb ik opgeschreven en die bleef in mijn hoofd zitten. En een paar jaar later ben ik begonnen om mensen waardig en mooi in beeld te brengen. En ik ben de wereld over gaan reizen. En in 2017 gebeurde iets heel bijzonders. Ik kwam de omstandigheden op dit terrein terecht, het Hembrugterrein. Vanaf het begin af aan dat ik hier was, trok er een gebouw aan me. Maar dat gebouw, daar stond een groot hek omheen met een bordje verboden toegang, instortingsgevaar. Maar op een dag heb ik toch de stoute schoenen aangetrokken. Op een vrijdagmiddag ben ik door een gat in het hek naar binnen geklommen. En toen stond ik binnen, toen kreeg ik kippenvel. Want dat was het museum uit mijn droom uit 2001. Precies dat, die plek. Ja, alles klopte. Dus toen ben ik het gaan inrichten als mijn museum. Maar goed, na 5 maanden was het project klaar en daarna werd het gebouw opgekrapt voor 1,6 miljoen. Toen dacht ik, ja, nu moet ik het maar gaan opbiechten. Dus ik ben naar de eigenaar gegaan en die vonden het niet zo leuk. Nee, maar ze vonden het ook wel heel bijzonder en mooi dat die droom tot leven was gekomen. Omdat het zo hoog is, dacht ik, hoe mooi is het als je hier een wolk hebt van mensen. En die allemaal weer verbonden zijn aan elkaar door die draadjes, hè? Wat zegt de locatie over de portretten die je er hebt opgehangen? Ja, voor mij is de wereld en het museum wat ik zag in mijn droom, dat was heel donker. En gebrokenheid en duisternis, ja, dat dringt deze aarde binnen. Dat dringt onze levens binnen. En ik denk dat we ondanks onze gebrokenheid, onze duisternis, toch mooi en waardig zijn. Ja. En deze plek is voor mij ook heel duister. Ja. Er is hier een gigantische moordmachine gemaakt eigenlijk. Bommen, granaten. Dus dat ik uitgerekend hier het Museum der Mensheid vond, ja, dat moest zo zijn, denk ik. En het klopt, want er is hier zoveel gebrokenheid. Letterlijk, als ik kijk naar het glas daar. Die contrasten tussen schoonheid en waardigheid en verval. Dat is hier gewoon aanwezig en dat versterkt elkaar. En het gedachtegoed van dit museum, want daar gaat het eigenlijk om. Het gaat niet om het museum, maar het gaat erom dat ik hoop dat deze beelden mij en anderen zullen beïnvloeden. Dat je anders naar jezelf gaat kijken en ontdekt, ik ben ook mooi, maar ook anders naar je buurman of buurvrouw. En als ik dan nog een stap verder denk, ook anders naar een vluchteling of iemand die anders is, gehandicapt of wat dan ook. Dus ik hoop dat het een soort beweging in gang zet en ik ben een soort positief activist. En wanneer is het af voor jou? Als ik bij het VN-hoofdkwartier kwartier in New York binnendring met dit verhaal, met deze beweging. Verwijzend naar de droom met Kofi Annan. Misschien is het dan wel klaar. En anders als ik erbij neerval. Veel gebouwen hebben dus een nieuwe bestemming gekregen, zo ook dit oude laboratorium. Vroeger werden hier proefjes gedaan, maar nu is het een restaurant waar ze veel Zaanse delicatessen serveren. En heel toepasselijk, je krijgt je drankje in een erlenmeyer.